Heeft uw toestel een herstelling nodig? Wij voeren een gratis diagnose uit. Wij halen het op en leveren het terug bij u thuis, zonder gedoe. Wij sturen u een offerte voor de herstelling en gaan pas verder na uw goedkeuring. Gemakkelijk, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Laten we beginnen met het repareren van de Dell Alienware P111F die niet opstart. Eerst hebben we een aantal gereedschappen nodig. Een kruiskopschroevendraaier, een platte schroevendraaier, een antistatische polsband en een borstel voor het reinigen van stof. Zorg ervoor dat je een schone en goed verlichte werkplek hebt. Stap 1. Verwijder de batterij. Dit is cruciaal om elektrische schokken te voorkomen. Zoek de batterijvergrendeling en schuif deze om de batterij veilig te verwijderen. Stap 2. Verwijder de onderkant van de laptop. Gebruik de kruiskopschroevendraaier om de schroeven aan de onderkant los te draaien. Vergeet niet om de schroeven op een veilige plek te leggen, zodat je ze later gemakkelijk kunt terugvinden. Stap 3. Inspecteer de interne componenten. Kijk naar de RAM-modules en de harde schijf. Zorg ervoor dat alles goed is aangesloten. Als je merkt dat er stof is opgehoopt, gebruik dan de borstel om dit voorzichtig te verwijderen. Stap 4. Controleer de voedingsconnector. Dit is een veel voorkomende oorzaak van opstartproblemen. Zorg ervoor dat de connector goed vastzit en geen zichtbare schade vertoont. Als dit te ingewikkeld lijkt, onthoud dan dat wij professionele diagnose zonder verplichting aanbieden. Dit kan je veel tijd en moeite besparen. Stap 5. Plaats alles weer terug. Begin met de harde schijf en RAM-modules en zorg ervoor dat alles goed vastzit. Bevestig de onderkant van de laptop weer met de schroeven die je eerder hebt verwijderd. Stap 6. Plaats de batterij terug en sluit de laptop aan op de stroom. Probeer nu de laptop op te starten. Als hij nog steeds niet opstart, kan er een dieperliggend probleem zijn. Stap 7. Als je hulp nodig hebt, bieden wij ook ophalen en terugbrengen aan huis aan. Dit betekent dat je je geen zorgen hoeft te maken over het vervoeren van je laptop. Stap 8. Als de laptop nog steeds niet werkt, is het belangrijk om een prijsopgave voor reparatie te vragen. Dit zorgt ervoor dat je niet voor verrassingen komt te staan. Stap 9. Test de laptop grondig na de reparatie. Zorg ervoor dat alle functies goed werken en dat er geen oververhitting optreedt. Dit is essentieel voor de levensduur van je laptop. Door deze stappen te volgen, kun je hopelijk je Dell Alienware P111F weer aan de praat krijgen. Vergeet niet dat wij geen telefoontjes of verplaatsingen vereisen, wat het proces veel eenvoudiger maakt. Heeft uw toestel een herstelling nodig? Wij voeren een gratis diagnose uit. Wij halen het op en leveren het terug bij u thuis, zonder gedoe. Wij sturen u een offerte voor de herstelling en gaan pas verder na uw goedkeuring. Gemakkelijk, transparant en professioneel. Link in de beschrijving.